Het aantal coronabesmettingen in de gemeente Noord-Friesland neemt nog heel tijd toe. Burgemeester Kramer noemt de situatie zorgelijk. Wij hebben oude weekend constateren kunnen dat in Dokkum en Omkriet een rondtal coronabesmettingen binnen. En we krijgen van de GGD dat er elke dag zo'n 2 tot 6 gevallen bij komen. En dat is iets wat wij noordelijk vinden, omdat we eigenlijk verwachten hier dat toch extra nadruk te lezen op de maatregelen. Dat het tal besmettingen weer te bekken zo. De GGD vertelt dus alleen nog maar de keerlijke talen. Dus dat betekent dat wij net weten wat het is, hoe oud dat ze binnen, wat hun zoensituatie is. Wat wij wel weten is wat je in elkaar zelfs via Facebook of op het dik of zo wat. Ja, dat het een aantal jonge mensen betreft. Maar ja, het breidt zich nou uit en dat is net goed. Want ja, daarmee worden ik mensen mogelijk in een gevaar die dat even net broeken kennen. Oudere mensen die slim ziek binnen, die in de risicocategorie zitten. Ja, en dat mogen we natuurlijk net hebben. Bedrijven en instellingen vregen aan de gemeente hoe ze omgaan moeten met de recente corona-uitbraak in Dokkum. Ex-Squallen gaan vragen over het nemen van extra maatregels. Wij nemen op dit moment vanuit de oerhiedwaai nemen wij geen extra maatregels. En dat geldt eigenlijk voor het onderwijs. De bestaande richtlijnen die gelden ook voor het onderwijs. En ja, verder jaren wij echt zwaar over de ventilatie. En op dit moment gaat dat heel goed. Hè? Want ja, we willen de ruiten wel liepen, gaan mooi het mooie waar. Maar ook naar de wintermaanden, hoe gaan we daarmee om? Nou, daar hebben we van zijn van, het lijkt primair bij de squallen om daar een oplossing voor te zoeken. Maar wij denken daar graag in mooi dat wij dat van kennen. En wat ik vooral benadrukken wil is van dat omdat het om grote groepen gaat, hè, de jeugd is weer op squallen, dat die al jaar hun eigen verantwoordelijkheid nemen. En dat ze als ze hun net goed vielen, of als ze denken van nou, het gaat even net, laat je testen en blijf even thuis, want daarmee houden we het beheersbaar. Ondernemers vernemen ook gevolgen van de stijging van het aantal coronabesmettingen in de regio. Ik is het nou wel echt wel vernemen dat vooral voornamelijk de jeugd en de jeugd blijft gewoon thuis. Die is bang, de schrik zit erin. En juist ik hoor van toeristen van, we gaan net de Benstead in. We gaan bij de bowling hebben we camperpark. We zijn op de campers en normaliter dan komen de baan die meestal in om de Benstead in te gaan. En nou blijven ze bewust gewoon bij de campers zitten. Dus ja, dat merkt echt wel, ja. Hoe het coronavirus hem verder in de regio verspreidt, blijft de vraag van inwoners en ondernemers. Zoals het nou stiert, zou de GGD het van de bestaande maatregelen binnen op hemzelf genoeg. Als Elsen in hem daarom houdt, dan redden we het. We willen net achter elke BM een politieman zetten die het begint te beboeten. We roepen op de eigen verantwoordelijkheid. Want je kan natuurlijk 100 mensen controleren en jochen te houden. Maar krijgt die ene die het ergens om jou, ja, die verstiert de boel voor de rest. Dus dat is heel lastig om daar nou goed nadruk op te blijven. Mocht het slimmer willen, dan zal de GGD maar benamelijk de veiligheidsregio Friesland adviseren om mogelijk orenmaatregelen te nemen. Maar dat is nou nog net onder water. Ja, we zitten nog wel vol. De kamers sowieso wel. En de komende week ook wel. Zouden alle hotels ook in Dokkum, denk ik wel. Maar ja, ik weet het net. Het is vanaf september, oktober ben ik heel benieuwd hoe dat zich ontwikkelt. Dus ja, dat corona hier in Dokkum nou gewoon iedereen zijn verantwoordelijkheid neemt. En ja, het bloot binnen de perken om het samen te zeggen. Dan kunnen wij daar wel een maand gewoon weer leuk toerisme in Dokkum hebben. Wat ik verzin vind ik als stad zijn. Een prachtig mooie stad. Om verdere verspreiding van het coronavirus vat te komen, roept burgemeester Kramer Elsen op om hem onder regels te houden. Blue op 100 meter afstand van elkaar, onder alle omstandigheden. Dat is de beste garantie dat er geen nieuwe besmetting komt. En was je handen en prust in de jermtakken. En daar blijven wij op hameren en we proberen vooral maar de mensen zelf dat ze komen met plan van hoe ga ik dat inrichten in mijn bedrijf of in mijn squallen of in mijn sportvereniging. Nou, je zegt dat een heel soort daar heel goed mee omgaan kennen. Dus dat werkt op mezelf heel goed. Alleen ja, dan moet wel Elsen in het waan.